12 brouwers uit Zeeland en Vlaanderen. 75 bieren. We staan hier voor de Mauritshof in IJsendijke voor het derde bierfestival Hop en Hist. We gaan zo meteen eens een kijkje binnennemen. Mijn naam is Frans Brouwers voor Scheldemond Televisie. Gaat u mee? Ik sta hier in de Mauritshof naast Marjolein en Frank Buizen, dochter en vader. En zij zijn de gastvrouw en de gastheer van het derde Hop en Hist festival. Marjolein, de derde keer. Ik neem aan dat de eerste 2 keren heel goed bevallen zijn, anders zou je niet voor een derde keer gaan. Wat verwacht je vandaag? Ja, ik denk eigenlijk dat het weer vandaag een beetje in ons voordeel is. Slecht weer of wat minder goed weer. Dus ze denken van, wat kunnen we vandaag doen? We gaan naar Hop en Hist. Dus het wordt een mooie dag, denk ik. Hier naast me zit Hans van der Werf, beroemd in heel de streek. Wie kent hem niet van Woodworks, wie kent hem zelfs niet uit het verre verleden van de Old Firm. Nu als soloartiest en voor de tweede maal te gast als muzikant bij Hop en Hist. Het festival dat zo meteen zal beginnen. Hans, wat ben je van plan vanmiddag? Ik ga wat rondlopen, ik ga wat kijken, wat verzoekjes spelen bij de mensen. En gewoon een beetje vertier, vermaak in de zaal. Het zal hier bij het eetgelegenheid zijn en het zal daar zo in de zaal straks ook verderop zijn waar alle biertjes zijn. En wat muziek brengen, wat gezelligheid. Dus vandaag geen podiumact, maar een troubadour op route. Zo kan je het noemen, ja het troubadour. If I could choose a life I please, then I would be a boatman. And if the road was not for me, then I would choose another. Cross mountains and the valleys deep, so I would take these very feet. When I could choose a life I please, then I would be a boatman. Dutch Bargain, geen onbekende hier in de streek. Wie kent ze niet in Groede, de vele bieren die jullie brouwen. En ik hoorde recent op de radio dat jullie bezig zijn met een nieuw bier, gemaakt uit zoete aardappelen. Dat klopt, ja. Een aantal boeren die een overschot van zoete aardappelen hadden. 500 ton, dus een behoorlijke hoeveelheid. En die mensen die zochten eigenlijk mogelijkheden om iets te doen met die aardappelen. Het waren aardappelen die niet geschikt waren voor de supermarkt, omdat ze niet helemaal perfect terecht waren. We hebben een hele mooie reeks aan bieren. We hebben onze Zeeuws Blond, onze klassieke mee. Geen brouwer, wel bier op een bierfestival. Luc Segers, dat vraagt enige uitleg. Zoals je ziet, we zijn volgend jaar, van het jaar 80 jaar bevrijd. En daarom hebben we dit biertje gelanceerd in samenwerking met de brouwerij van Ertvelde, Steenbergen. En bij deze proberen we dus zoveel mogelijk het bier te promoten, zodat het in heel Zeeuws-Vlaanderen kan gedronken worden. Kijk, dat is een prachtig initiatief voor de operatie Switchback IJsendijke bevrijd. Anton, ik zie dat jullie ook prachtige mini bierpakketjes hebben. Ja, dat is een pakketje met bier en een bierenlas. En een poppy. Santé. Santé. Hop en Hist. Maar ik neem aan dat ik moet zeggen Hop en Hist. Ja, klopt. Dat klopt, hè? Ja. Editie nummer 3, hoe is het zo begonnen, Steven? Eigenlijk met een paar vrienden hebben we met z'n vieren zijn we gestart. 4 bierliefhebbers eigenlijk om eens iets te organiseren wat nog niet in IJsendijke werd gedaan. Een bierfestival. En uiteindelijk zijn we met z'n drieën overgebleven. En doen we nu al voor de 3e keer het bierfestival organiseren. Kijk. Niek, speciaal bier. Het komt allemaal min of meer uit de regio, begreep ik? Klopt, ja. De meeste brouwers komen uit Zeeland of Vlaanderen, net over de grens.
Ik sta hier naast de jongste brouwer van Vlaanderen. Hoe oud ben je? 9 jaar. 9 jaar. Dus dat betekent dat je je eigen biertjes nog niet mag drinken? Nee, maar ik maak ze ook niet. Oh, jij maakt ze niet? Dat doet jouw papa waarschijnlijk. Dus jij bent de echte brouwer? Ja, dat ben ik. De assistent van de jongste brouwer? Ja, inderdaad. Maar Berendal regelmatig wel een keer in de brouwerij om te bottelen. Bottelen zelfs? Ja, dat doet hij. Dus dat wordt een bedrijf van generaties. Ja, dus de bedoeling van vader op zoon later. Wie weet. En jullie komen uit Kaprijk, dus we kunnen bij jullie op bezoek komen. En als je in IJsendijk woont, kan je gewoon te voet naar huis. Met fiets is het te doen. Encore santé. Santé. Brouwer, santé. Dankjewel. Ik sta hier bij enkele helden uit Nieuwpoort die een prachtig biertje hebben meegebracht. Ik zie 5 verschillende flesjes staan. Kun je er iets over vertellen? Zeker, maar mijn vriend gaat dat doen. Ja, we hebben eigenlijk een beetje de basissmaken en een meer experimenteler gamma. Dus we hebben een klassieke triple, bruin bier. Dan ook een farmhouse IPA, een brut IPA. We zijn nu bezig nog aan een fake IPA en een barrel-aged zijn we ook bezig er nog bij. Dus ja, voor iedereen wat wels. Voor iedereen wat wels, ook alcoholpercentage waarschijnlijk. Ja, we gaan eigenlijk van 6 naar 8,5 en de barrel-aged uiteindelijk naar 10,5. Dat is serieuze kost. Ja. Ik hoorde dat jullie een heel leuk blondje bij jullie hebben. Ja, en je vroeg me of ik het wil proeven. Graag.